Bonjour, agoeie, namaste. Hoe de hele wereld groeit je mensen elkaar en is de taal de verbindende factor. En hoe leuk is dat? Vinden ze bij Frieske Bibliotheken en de provincie. Dat het de waai is. Dat het dus net statisch is, een verhaal op een papier, wat ik heel mooi is. Maar krijg nog even een stapje daarbovenop mooi plaatsjes. En ik nog dat er een soort puzzeltje in zit. En wat leuk is dat ongeveer in de klasse daar mooi dwaande te horen. Maar ik bijvoorbeeld thuis. Van de morgen kregen deputaire Sietske Poepjes de eerste vertelplaat van de verneemde bennenboekenmakster Charlotte Desmatons. Neffens Poepjes is meertaligen stierenwichtig, maar het begint met willen. De leefde van de taal zit hem net in spelling of grammatica, maar in het verhaal. Als het direct op grammatica en spelling begint te hammeren, dan is al de leefde en het enthousiasme gauw vat. Het moet zo wezen dat zelfs elke niet een goed spellen kan als hij van de basisschool aankomt. Maar ietsje pedagogischer, maar iets meer leefde, maar iets meer fun, dan komt die spelling vanzelfs.